De route van de Alversterentocht rint dwars door het dorpje Oude Laaien in het noorden van Friesland. Waar de rieders begint er naar Oerenwrakselen, het Zwierenstik, Tjendewiening naar Dokkum. Maar de inwoners van het dorp staan van morgens hier en jongenslet klaar om ze terug te scoren. Omroep Friesland maakt in 1990 een portret van het dorp en volgen de inwoners van de dagen voor de tocht hoe de laatste rieder voorbij wie. Dus het eerst laatste pet er even in scoren. Ja, ja. En dan kun je het bordje van het laaien op van de lange rieken hoor. Ja, dan hebben we letters aan de iets. En de vlagen? En de vlagen heb ik nu, ja. Nou, die van boven de bregen, hè? Ja, die van boven de bregen. Ja. Nou, die mast ben je al. Buiten niet meer? Buiten heb ik. Goed. Dan mag je dat even vrede doen. Moet je nou eerst pet? Ja, los wordt maar ook maar even bij moeten spelen. Ja. Ja. Goed. Ja, heb je het over de bregen? Ja. Pitten? Gewoon jongen of 20 in jongen, hè? Dat is ja, toen was ik hier bij de Vrij. Ja, dat lijkt me. En toen kwam Leenburg eronder terug. Ja. En het was warm. Ja. En kleren niet. Ja. Dat weer een toer. Weer naar het mens op lappen. Maar ja, dan moesten de mensen zelf rijden. En dan weer die verschijnen net liggen nog. Zie je lang die kleren net liggen ze nou aan. Nou, uit werk waar hij even rijden. Ja, doe weer een prestatie. Hoi, hoi! Tot morgen, hè? Ik word helemaal niet goed van. Dan zie je al die mensen voorbij komen en denk ik, oh god, dan zit ik hier te niksen gewoon. Ik moet vreselijk. Ben je schaatsen dan? Oh, verschrikkelijk, ja, normaal. Ja, dat is vanaf ik jaar of 12, 13. Vroeger kon ik helemaal niet goed schaatsen. Dan schaats ik 100 kilometer, dan kan ik het goed. En dan schiet en toch in 50 kilometer mag ik al blij zijn. Maar ja, nee, ik ben echt ja, dat is de enige mogelijkheid om lekker gewoon de natuur in te gaan. En lekker, je spaart brandstof uit en je kan overal komen. Nou, ik vind het zomers op het strand en 's winters op het ijs het mooiste wat er is. Vind ik altijd. We hadden al eens keeltjes staan. Die is al weekend bezig om het spulje wat van me te krijgen. Ik wil zo graag de Erik Wilson voor het eerste er nog in komt. Die mij maar rijden even. Even naar Ere, als eerder lid van de muziekclub hier. Van het Looien. Dat is een potentieel organisator is dat. Jouw verzorging heeft iedereen in ons iedereen in spiert, smem de koffiebruin. Allerlei platte voorzijder. Zo wordt het iedereen op deze. Nou, 63 hek, Jan. Ja, doe weer hek mee. Oh, doe weer hek mee. Ik ben nog wel, mijn broer weer tussen Canada. En we staan hier bij de stal. Ik zei, daar komt de eerste aan. Hij zei, dat ligt want hij zei, die haken kruip, dan kan ik naar harder. Want toen hier er wat niet zinken hier. Maar ik zei, neem hem nog maar. En hij nam en hij draaide voorbij. Hij zei, ja, hij had het overrijden. En dat weer doen Paping. Hoe gaat het, Jan? Hoi, ja. Ben ik. Hoe gaat het? Ja, goed. Ik ben ook aan het vijgen nou. Vanmorgen. Dan komt hij. Nou, ik heb hem nog nooit jaren maken. Ja, voor mooi maken, maar weet ik nog heel wit. Dus ik weet er niet meer van. Ja. Dus nou kun je hen helpen. Dan doe je dat nou. Ja. Had je er zin in? Ja, ja, tuurlijk. Want ja, ik zei ik heb nog nooit jaren mooi maken nou. Nou, en dan die grote man. Nou, en dan hoop ik dat Erik wint nog. Dat is favoriet bij mij. Hoezo? Nou, ik heb zo'n goed rijden nou. Ik ben een fan van hem. Dus het zit een keer met tijjuichen dat er hier komt? Ja, tuurlijk. En ik heel goed. Dus moet ik net meer praten als hij hier weg is. Nou, het begon heel... ieder jaar werd het is jammer, dat is alles zo. Het begint leuk. Het wordt steeds opgeklopter en steeds gekker. Dat vind ik wel jammer. Het eerste jaar was het nog heel... wel druk, maar gezellig druk. En het wordt iedere keer wordt het gewoon gekker gewoon. Ik vind het, ja... Dat is blijkbaar deze tijd gewoon. Het wordt steeds idioter en opgeklopter of zo.
Dat vind ik wel jammer. Ja, het hoort erbij, dat is alles zo. Of het een sport is, met sport in het algemeen heb je dat zo. Dat gewoon, die gekte neemt alleen maar toe. En het heeft ook wel iets leuks natuurlijk, dat breekt de winter een beetje. Maar ja, overdaad schaadt. En het is ook, daarom, iedereen hoopt ook, heel veel mensen zoals ik ook, hopen ook natuurlijk een hele barre tocht met vreselijke omstandigheden, wat dan ook. En misschien komt het ook al morgen, dat ik wel een beetje op zo. Dat, Hey, om was rijden? Eén keer. 42. En toen ben de trein ongevallen gestaan. Toen vreet ik toen de graan. In de waskoudenhuis, nou ja, je reed altijd eigen risico. Maar dan snits goed nog, kouder worden. Want dan komt de zin. Ja, jongen, we gingen dus heel in feite en ik ging mijn sjaal altijd om. En die had ik net zo lang. En dan ook gewoon bleef, hoor. De handen, mooi bereid. Die grats en die uitreden zei. Door die komt er de sjaal met aan, daar zie je het niet vet, hè? Ja. Of zetten ze er mes op uit? Ja, bij de trein staan. Bij de trein staan, ja. Hoe koel het dan? Nou, ze die in die taart erin. En ze gaan waarschijnlijk even naar voren, nog door dat. Maar toen is ze thuis kwam en is ze met vee begonnen. En ze wil ik wel in het boot is ze wel dat het mijn hinsenstrand is samen te maken niet. Maar ze vinden het samen daar. Ja, klem. Zo, samen. Kreeg een klem en voortwaaien. Maar wat is klem? Nou, dat is, ja, wat ik zei, dat is een ziekte die zit echt mooi in hinsenstrand. Want daar worden waarschijnlijk wij vroeger de baan ook uit voor. Als ze hier met de handen in naar voren een tank terror. Komt daar net op. Zo, dan kan je inspuiten worden. Ja. Maar dan mag je op het tijd werden. Maar op het tijd werden. Ja. Uit de leid ben is het gebeurd. Nee, ja, ik een broer van Woord van der Wal die aan ja. het strand reed in Haas. Ja. En dokter hier in Errie. Nee. Klem en Ekvoort. Ja, Ekvoort. Ja, tetanus, joh. Als het tetanus is. Goeiedag. Westerhuis, Piet Ja. Westerhuis. Klopt. En dus is de tocht rijden? Ja, ik ben inlater dit hier en ik ben potentieel lid, zet ze dat dan in. We hebben er morgen een kaart op hellen en maar misschien wat wordt. Dit wordt de eerste? Ja, dit wordt de eerste keer, ja. En ik weet ook net wat met de wacht in stiert. Dat, ja, ik zie het wel. Kom maar even rondrooien. Hoi. Maar, Hey, jong, doe je het rijden? ja, ik begin er doen. Ik had het ingefietst. Ja, die is die, jongen. Maar er is een ook griezelijke wil, je hint nog niet hier hoe dit is een cruciaal punt. Maar er is een ook griezelijke wil voor nodig. Want er komt op een moment, nou dan kan die net zo'n soort spelen. Dan wordt het werk. En dan valt net meer stroom. Als morgens begint dan stap je aan bij hem en Luus bespreekt je het jongens altijd. Zo is ik dan. Dat is heel mooi. Dit is gewoon horen. En goedemiddag. Ja. Rij je ook in die vrachtauto? Vloerbedekking. Hoezo? Het is niet alleen Friesland hoor, die meeleeft. Een vriend van mij die belde op en zegt, moeten jullie klunen? Ik zeg, jawel. Hij zegt, ik heb een grote hand in vloerbedekking. Kom maar op, auto vol. Heb je hem rijden? Nee, ik nog nooit. Ik ga nog nooit rijden. Nee, jong. Want, Ik rijd hem nog liever in de auto. Oh nee? nou, ik had wel van Doegel weg, maar ik mocht net van de vrouw. Nee, maar ik werkte van mezelf, jong. Ja, maar goed, ik En ik denk, ik wat krijg je dan de hele rommel ja, verhaal. dan is de heleboel voor. Een grindebouw. Ja, en dan is de heleboel voor. Ja, en dan huishouding. Ik dacht, dat weet ik niet. En wat wij doen? Ik jij erbij, hè? Ja, Die heeft steeds de taart, die komt maar één keer in de zaal verliezen. Maar dat ik even, moet je nou al even voor nog. En dan al je vrouw met nog achter geraniums. Ken het? Ja, die hakwartiers. Goed, je had ook 4.000 vrijwilligers, nou je bent allemaal nog 20. Nou, in elk dorp, in Veekum zit dan een grote tent. Iedereen bijzonder hartelijk welkom hier op deze
speciaal ingelaste vergadering. Normaal hadden we hier natuurlijk nooit op donderdagmiddag gezeten of op vrijdagmiddag. Het is al vrijdag, gisteren was donderdag, want de tijd gaat zo hard ineens. Dan wou ik in de eerste plaats bedanken de IJsclub en de bewoners van Oude Leien die bijzonder actief geweest zijn om alles zover klaar te maken. Wat er dan tot nog toe klaar is, want ik heb begrepen dat er nog veel werk te verzetten is. Nog een mededeling. We hadden gisteren een oproep. Oh, even je trap op, ik heb er ook niks aan. Ik heb de politie gebeld om bepaalde zaken in Oude Leien. Maar die schijnen het niet helemaal te kunnen regelen wat wij eigenlijk vragen. Dus ik denk, nou, ik bel burgemeester Bel zelf maar even op. En vraag maar even wat de oplossing zal wezen. We verwachten hier nog wel een vrij grote toestroom van mensen. Ja, hij kan. Ja, en er zou wat drang in komen. Die mensen kunnen zo het ijs stromen. Even naar de show, hè? Mensen, dit is jullie slaapplek voor vannacht. Ja. Ik hoop dat iedereen naar de zin is. Eventjes. Oh, Frits. Dat hadden we over even. Ja. En ik slaapwandel. Hij snurkt. Ja, nog even snel. Nee, hij slaapt. En ik slaap. Alles moet strak en ordelijk en overzichtelijk. En ik val niet in het beeld, dus ik ben toch niet zo'n geliefde persoon, heb ik het idee, hoor, wat dat betreft. Echt niet. En als ik dan in beeld kom, dan zien ze het ook nog een keer extra scherp. Dan denken ze van, die kerel met die troep, die komt in een beeld en ik heb alles netjes en waar blijf ik dan weer? Het ziet toch wel gek mooi. Ik heb een jaar zo gezien. Nee. Oh. Daar gaan ze. Het zal leven. Zaterdag 4 januari, 15e in de historie, is begonnen. Piet, hoe bestond u ontarien voor de tocht? Nou, ik kreeg advies om wat te waren mieten. Maar ja, dat deel je ook wel in dat je wel een best meer liet. Ik ken hem wel eens, maar ik ben altijd zo mensen, ik moet eerst een stukje bal en mijn hagelslag wel even aan. Dus ik denk, dan doe ik dat maar even in de etappes. In 86 ook. En toen stonden er allemaal mensen op het ijs. En toen heb ik hem geknepen als een oude dief. Want ik denk, Maar dat is altijd weer een leven is. Zo'n Elfstedendag, dat is hetzelfde ding is. Kun je in Hippro dingen in dit plak hoe zetten, hè? Dat wie net wat die vliegers zag, dat doet ze dat wie komt er net in een strikmaatje, hè? Dus die bent echt heel iets. Wat het, jongens? De zwetter staat op weg naar Sneek. Maar Veldkamp is ook goed weg. Je moet een laagje van laagje opbouwen. Dat is, en de schijnbeschermers binnen wel een elementair ding in. En het houdt ook wel aardig bescherming op de knippels van de wien. En, maar ik zwaar dat je weer net al te volle kleren aan hebt, want ja, dan kun je blijft niet meer bewegen. Hoor. Ik rijd op houtjes, maar hele brede ijzers. Nou, dat weet wel of ik uit de Taiwan is, hè. Dan zag het er zo via net in. Maar ja, letter kreeg ik hoor en mijn riem, nou dan zei het, ja, je deed nog verder. Ja. En wij geen gewone kleren aan, ik neem het. Heel oor het nog, hè. Je kon heel soort lang dat ik bij de streek ga roken. Dan kan je net zien wie het is. Maar die kap hem op was. Het is alleen het thermospul eigenlijk wat jongen
Dit is... Daar gaat het om. Staat in je haast. Dan wist oorzien lief was. Ja. Zo hevig. Dank je. Slag nu van Kleine en zo zijn Verduin, Stam en Van Bentum door Kleine en Angenent achterhaald. 5 man nu op kop en daarachter Hulsebos die probeert bij dit vijftal weer te komen en dat zal hem lukken ook. Komen ze loon? Nou, nog net. Ik zit er nog net te wezen. Dat is de tweede goed. Maar ik hoop het al. Hij er al heel lang staan. Hoe lang heeft je staan? Oh, ik kan het niet bijhouden. Precies, maar het staat al 10 minuten, dat weet ik wel. Al langer? Al langer, hè? Nou, langer. Maar het is wel koud hier in ieder geval. Ja, jongens, een ruimte. Ik wist een goede foto maken. Achteruit, jongen. Vooruit, jongens, achteruit. Ik ging heel snel, jongen, die is voorbij in de klas. Dus weer samen voorbij. Weer een heel stuk meisje en al je vliegtuigen en helikopters in de lucht. De baan weer in orde voor een mooi skit. Ja, zo even, hè. Nou ja, het is nou even bij de grote man. Is die Hulsebos zeggen, maar het is een grootste concurrent in de sprint. Het wil nog knappen. En in één keer doet hij het al zelf. Oh shit, ben ook niet want jij zou die... Dit is de veer. Ja, dit is de veer. Ja, nou gaat het eind. Nee, dit is een hele prestatie. Nou, versterkt. Dus nou wie gaat er, hè? Ja. Wie heeft de meeste kracht noemen? Ja. Vies het spannend, Gerrit-Jan? Ja. Hij zit er nog bij, dus ja. Ja, dat kan nog. Hulsebos. Hulsebos. Het gaat om centimeters. Hulsebos of Angenent? Hulsebos of Angenent? Shit! Oh! Shit, hè. Zoiets ooit zien. Zo klein was de marge deze keer. 1,5 meter tussen Angenent en Hulsebos. Maar voor thee, alweer. Hebben jullie niet weer een brugje op een neut of een kop thee of koffie of zo? Jullie zijn het moe van het hele gebeuren hier of zo? Nou, ik moet even een bakje thee. Want, en ik heb ook wel een neut nodig ook, want het is werkelijk wel weer een prachtige dag vandaag. Zeg. Is je nog veel buiten geweest? Of kijk je dan nog vanuit hier, vanuit het raam? Alles een beetje rustig is gaan, lekker buiten wel een beetje maken hoor. Oh, het staat het ding hard. Als het een beetje rustig is, ga ik echt wel eventjes, misschien nog even uitbaaien. Ik zou het liefst nog even gaan schaatsen, maar dat mag nog niet.
Suikerklontje het oude laaien. Om nooit te vergeten. Suikerklontje het oude laaien, meneer. Vergeet je nooit weer. Kom je zo aan het dak op brengen. Oh, jongens. Je wil hem nog niet. Ik ben zo moe. Even terugzetten. Oh, jongens. Ja. Een molle jaren gaat even een suikerklontje, meneer. Warm water! Lekker lauw water, ja, lekker. Iets Willems, maar die vrij om water en die vloog erbij. Ik denk nog bij de tijd om op de ijs te komen. Weet je wel water? Voor de boeg. En met zo'n dropje ook nog. Dropje meer. Lekker dropje. Oh, lekker zoet dropje erin. En schaatsen met je handen, hè. Kom op! Kom op! Iedereen is hartstikke vriendelijk voor elkaar, iedereen helpt elkaar en iedereen roept op elkaar en ja, en alles gaat zeg maar. Dus ja, dat gebeurt net een soort mooie sport. En iedereen doet het samen voor een lol en voor het kruisje. Maar met voetbal gaat al hier op centen en zo. Voilà, dat is net mooi. Ja, maar mooi hoor, die iets gaan spelen. Maar altijd probeert, je hebt andere manieren. Het wordt nooit precies wat ik ja. Ik ben daar heel vier dat ik wil altijd. Maar daar blijf ik het van. Het gaat boven verwachtingen. Het gaat hartstikke best. Het is ultra de keeltambitie dat je wat in de schouder blijft meer te veel. Maar het rijden, dat is klasse gewoon. Je hebt het geluk dat je correct achter Frans zit. Hè? Nou steek jullie 8 mooi pakken. En nou is het dus echt donker, maar nou is het dus echt volle minder. Dat is wel een nadeel. Maar ja, je bent hier op bekend terrein, dus het is... en je kent aan ze Safine. En dat is wel heel noffelijk idee. Heerlijk. Warm water. Warm water. Warm water. Warm water. Dankjewel. Oh, ja jongen. Ziet er lekker uit. Ik denk dat ik een battle hier stop. Dan heb je het wel gehad? Ja, dan heb ik het gehad, ja. Het is prachtig, maar ik snap net waar de mensen nu naar waar komen. Wat ze joert aan dingen na. Want ja, dat is verzetten. Wij moeten aan zijdoeren voor die en een jong zijdoeren. Waarom? En mij op ja, ik weet nog niet wat ik doe. Of ik doorga, want het is echt hopeloos op het ijs. Het is een hel. Het stuk hierheen is verschrikkelijk. Oh, zeer. Ja? Nog 10 keer vallen. De laatste 10 kilometer. Sjaak, Moetgen! Zet erop! Goed nou. Het is de voetbalexpeditie. We gaan het redden. Het is fantastisch. Maar een harde tocht. Meestal wel. Kom maar. Wow! Goed zo. Omhoog blijven gaan. Nee, ja, die ben 17.000 nog maar. Zo jongens.
Een goede avond. Nee, zeker niet. Hoewel, als subtropische vogel moet ik u vertellen dat het toch wel aardig frisjes is. Mijn snavel is er helemaal hard van geworden. Maar het is fantastisch, jongens. Echt. Ik ben zo blij dat ik uit het subtropische ben ontsnapt. Om het hier vandaag te proberen. En we gaan gewoon door. Totdat we weer in Leeuwarden zijn. Dat ik het voor mijn kleinkind doe. Kijk, ik doe dit het jaar voor mijn kleinkind. Pas een kleinkind. Wat zo? Ik heb pas een kleinkind gekregen, daar doe ik het voor. Ga jou die krijgen? Ja, pas. Ja, Joozelf? 2 weken geleden. Hey, Joozelf? Nee, mijn dochter, die heeft een kleinkind gekregen en daar doe ik het voor. En anders had ik al gestopt. Nou. Alsof je een slecht boek leest. Harry Moeite of zo. Nog erger. Dus 9 kilometer naar Bartelgien. En dan nog even naar Dokkum. Maar ik kom er. Voor is Mem. Kruisje van Mem. Oh, moet je naar 4? Bier? Moet je naar 4? Moet je naar ver? Nee, naar huis. Lekker maar, komt u een beetje deze kant op even. Derde. Je hebt toch wat een keel, man. Ik vind dit een fantastisch land weer. Wel, hè? Oh, mensen. Als we jullie niet hadden, dan... hè? God, de mensen langs de kant zijn zo fantastisch. Kom op. Zet op hè? Die kant op. Die kant op. Ik mijn allemaal in. Tegenbekertjes. Graag gelegen bekertjes erin leven. Warm water. Het is niet zo scherp. Nee, je ziet niks. Dat smaken. Heb ik goed verleerd van. Wie wil er een stukje mandarijn? Ja, zie je wel. Nou, ja. Dat ben ik zelf wel een stuk. Ik ben er zelf wel aan toe. Mandarijntje? Ja, graag. Oh. Deze mensen hebben zo geleden. Als je hier komt, dan is het gewoon het keerpunt. Nou, ik zeg wel vaak tegen mensen, als je een Bartelgien niet meer verder wil, niet forceren de boel, niet zo in het ziekenhuis komt, gewoon afbinden, mooie dag gaat klaar. Want dat overdreven gedoe van, dat hoeft helemaal niet, weet je. Dat is allemaal nergens van nodig. Kun je nog een busje naar een oude lijst sturen? Er komt iemand die kant op. Ja, ik moest van hier zo. Was dat leuk of net? Maar... Wacht jij hier? Ja, je moet ook zitten, joh. Ja, op de kamer. Ik zit er nergens les van. Ik zal even mijn stoelen halen. Nou, dat is zo, maar van die is gewoon morgen melden in het ziekenhuis. Dat is mooi klein, maar ik heb nergens les van. Maar ze worden al. Ja, en met het bijna ging. Ja, ik kan hem 40, maar het is net verstandig voor 40. Hoe staan we? Nou, hij maakt me hier een hegen en het een beschadigd hoornvlies. Dat betekent dat het sowieso behandelen we hem maar door de hegen gaat verloren. Hij krijgt er hartstikke volle pino. Nou, we waren vol bijna, want deze kant. Ja, er ook erbij. Dit was wel! Onze vader zijn we nog niet tegengekomen. Ja, en onze broer. Moet dat nou? Er rijdt nog mevrouw Buurtermond, er zijn er nog 6 die hebben de derde afgehaald. Want die kon het niet meer vooruit komen. Dat is dramatisch, hè? Ja. IJsclub zit dan in? Ja. Zullen we afbreken nu? Ja hoor. Oké. Alles kan. Ja, dat komt. Ja.